Onder het motto Together One World stuurt Stichting Global Exploration Limburgse jongeren de wereld in om kennis te maken met andere culturen en om ter plekke een steentje bij te dragen. Een van de bestemmingen dit jaar was Indonesië. Vandaag is het dan eindelijk zover. Bij het Primate Confiscation Program, ten zuiden van de stad Bandung, zullen de Limburgse jongeren voor het eerst oog in oog staan met apen. Tja, en dat je in die hitte dan ook nog een mondkapje op moet doen, dan moet je er maar even voor over hebben. Gibbons live in pair. We call that monogamy. Met de nodige instructies op zak mogen ze naar binnen. Camera in de aanslag, want dit maak je natuurlijk niet elke dag mee. Kijk hoe hij dat doet. Ja. Super grappig. In dit opvangcentrum worden gibbons opgevangen. En die behoren tot de familie van de mensapen. De langur, very like the flower of Kaliandra. Okay. And from this they only eat inside? It's inside. Ja, ik vind het echt tot nu toe geweldig. En ja, ze vinden de witte spul van het granaat ontzettend lekker. Voor hen heeft er een bepaalde smaak. Verder zitten aan de takjes inderdaad ook een soort van bonen zouden wij het noemen, wat dan aan de binnenkant van de boon zit. Dat eten ze op. De eerste apen hier in Borneo. En ze hebben heel veel honger, ze zijn zo lekker aan het voeren met lekkere takjes. En of ze honger hebben. Ook voor de apen is het lunchtijd en dus moet er een hygiënische maaltijd bereid worden. And you really wash it with sunlight. This one is sometimes can be used for food or for vegetable. Oké, dus eerst met zeep en dan zonder zeep. Het uitdelen van het eten is voor de Limburgers het eerste echte contact met de gibbons. Doesn't he scratch? Oh, you let him choose. Banana. He likes bananas, yeah. Voordat er afscheid wordt genomen, moet er nog één ding gedaan worden. We gaan zo een boom planten en dan kunnen die briefjes worden geplastificeerd en die zetten we bij de boom. En dan kunnen we over een jaar kijken of mijn boom al gegroeid is. Ja, dus dat is het idee erachter. Iedereen krijgt zijn eigen boom hier. Zo, dit wordt mijn boom. In Indonesië kun je natuurlijk heel wat exotische insecten tegenkomen. Maar Karin, deze kenden we toch al? Wait. Put it back. Oh. Can you get it? En? Oh, er zit een spreekhaan in. Ik ben een beetje bang voor spreekhaan. Ja, gaan we verder met de boom. Zo, die staat. Nog even een laatste foto. En tot volgend jaar. Een bezoek aan lokale scholen is voor Global Exploration vaste prik. En dus nemen de jongeren vandaag een kijkje op een katholieke middelbare school in Yogyakarta op Midden-Java. De ontvangst lijkt wat formeel, maar schijn bedriegt. Als je zo verwelkomd wordt, dan kun je het natuurlijk niet alleen maar bij applaudisseren laten. En dus heeft Raymond een idee. Kijk, we If you're happy and you know, clap your hands, then snap your fingers, snap your thighs, snap your feet, and then say we are. If you're happy and you know it, say we are. Oké, dat moet lukken. If you're happy and you know it, clap your hands. If you're happy and you know it, clap your hands. If you're happy and you know it and you really want to show it. If you're happy and you know it, clap your hands. Op het sportveld is het tijd voor een nadere kennismaking. Letterlijk en figuurlijk. Oh nee, maar dat moet... Nee, dat kan niet. Je moet proberen om een cirkel te maken zonder elkaar los te laten.
Spelletjes doen is leuk en nieuwe spellen ontdekken nog leuker. Want deze kenden ze hier nog niet. Daarna krijgen Veerle en Esther een rondleiding door de school. En dat leidt tot een interessant gesprek over het geloof. Catholic and Muslim people, they just mix and just... They live together without problems? Nothing. No problems. We are together. We are family in here. Voor Veerle is het nu al een geslaagde dag. Veerle, hoe vind je de mensen hier? Aardig. Ja? Ja, hele leuke mensen, ook heel open word je ontvangen en ja, heel leuk. Hetzelfde geldt voor Raymond, want die heeft de smaak te pakken gekregen. S'avonds staat er wel iets heel bijzonders op het programma. Wesley grijpt zijn kans. We gaan de kerk helpen met geld inzamelen en de kerk een stukje verder weg. Dus we gaan met motoren. Succes! Komt goed. We're going that way. Naar de kerk gaan was nog nooit zo leuk. Maar eenmaal aangekomen moet er natuurlijk wel gewerkt worden. Jullie taak is om, als de mensen uit de kerk komen en dan de motor halen, hebben ze 2 tickets. Eén is op de motor en één is in hun zak. Ze moeten deze ticket inleveren aan jullie en jullie halen de ticket van de motor en dan geven ze geld aan jullie. Het geld dat vanavond wordt opgehaald gaat naar de jeugdorganisatie van de kerk. De Nederlands sprekende Leonie legt uit hoe de mensen hier hun geloof beleven. Ze gaan vaak naar de kerk, ze hebben veel events en het is echt belangrijk voor de mensen hier om naar de kerk te gaan. Zodra de mis voorbij is, loopt het storm. Wat dan nu? De zaken gaan goed, want de Indonesiërs blijken gullegevers. Ja, we hadden heel veel briefjes erin. Ik had niet verwacht dat er zoveel geld gegeven werd aan de goede doelen. Want hiermee steunen ze dus alle projecten die de kerk doet. En jij hebt ook nog wat Indonesisch geleerd? Ja. Als ze langskomen dan zeg je Nata Nuhun. En dat betekent eigenlijk dankjewel. En zo laat je merken dat je hun taal ook probeert te spreken. Accepteren ze je meer, respecteren ze je meer. En nu willen we wel eens weten hoeveel geld de Limburgers hebben opgehaald. En het resultaat? €19. Oké. Ja, 19 euro dus. Bijna €20. Hey, super! In het dierenopvangcentrum in Yogyakarta is het flink aanpoten. Want de Limburgse jongeren draaien hier diensten samen met de dierenverzorgers. En dat betekent dat ze zich letterlijk in het zweet moeten werken. Ja, vooral met het mondkapje op, met het warme weer is het wel best wel benauwd. Flink zweten, zeker voor ons, niet gewend zijn hier. Er worden hier voornamelijk apen opgevangen, waaronder 3 orang-oetangs. Met deze reis probeert Global Exploration het lot van de dieren onder de aandacht te brengen. De bossen op Borneo worden in rap tempo gekapt. Dat is het thuis van de orang-oetang. Hij kan niet leven zonder het oerwoud. Daardoor verhongeren ze of ze komen te dicht in de buurt van mensen. De moeders worden gedood, de baby's worden meegenomen, vaak illegaal verhandeld, verkocht. Maar vaak zitten ze ook jarenlang of zelfs hun leven lang bij mensen thuis aan een ketting of in een hokje. Wij kunnen het ons gewoon niet permitteren. Eigenlijk is dit onze naaste verwante, dat die dadelijk uitsterft. Dat lijkt mij echt een drama. Aan Lonne en Karin de taak om als eerste te helpen bij de verzorging van de orang-oetangs. Elke dag moeten de hokken worden schoongemaakt en dat is een hele klus. Je moet even de bananen op de kooi gooien, zodat hun dadelijk van het grote verblijf en het kleine verblijf gaan klimmen. Als Lonne de kooi van orang-oetang Bonnie binnengaat, gaat het mis. Nou, ik stond wat te dicht bij de orang-oetang. En op een gegeven moment van achter werd ik getrokken. Ik dacht, oh, trek ik wel even los. Want ja, maar dat lukte niet, dus ik snel het shirt uitgedaan. En nu heeft hij mijn shirt.
En dat is een kooi. Dat was even schrikken. Maar de meiden laten zich niet uit het veld slaan en werken stug door. Ze zijn hier tenslotte naartoe gekomen met een doel. In ieder geval laten zien dat wij ook aandacht geven aan hun problemen hier. Dat wij ze begrijpen en dat we daarover kunnen praten en dat we inzien dat hier problemen zijn. Dat we vanuit thuis uit daar wat aan kunnen bijdragen misschien. Ja, een soort ook bewustwording voor hen. Hoe het leven van een aap in gevangenschap eruit ziet, ervaren de Limburgers in Kampung Tepunak, een klein dorpje op het eiland Borneo. Wesley gaat hier een kijkje nemen bij Jojo, een kleine orang-oetang die al meer dan een jaar als huisdier gehouden wordt. De mensen hier vinden het helemaal niet erg om hem te laten zien. Voor hen is de aap een pronkstuk. Al gauw loopt het hele dorp uit om de kleine orang-oetang te zien. Het is wel schattig, maar dat is wel echt zielig eigenlijk. De situatie maakt erg veel indruk op Wesley en hij probeert aan een Indonesische scholier uit te leggen wat hij ervan vindt. It's great that you can touch them, but normally they are afraid of humans. It's against the nature that they come to you for food. En dan besluit hij om weg te gaan. Ik vind het heel leuk om te zien zo. Zo'n toeristisch attractietje. Ik denk niet dat je dat vooral krijgt. Dat is cultuur hier en dat. Ik hoop dat het kan, maar ik denk het niet. Hoewel Wesley het donker inziet, heeft het bezoek van Global Exploration toch effect gehad. De eigenaren van Jojo hebben toegezegd dat ze hem zullen onderbrengen in een opvangcentrum. En dat is een kleine, maar eerste stap.